Welkom bij Venray Beweegt, Venray Danst. In deze tijd is het natuurlijk extra belangrijk dat we blijven sporten. Daarom gaan we iedere dag samen bewegen. Wij gaan dit doen in samenwerking met het Danshuis. Wij zelf, Jansen, Dansen en Sporten. Gemeente Venray natuurlijk, Venray Beweegt. En degene die voor onze filmpjes gaan opnemen, Pela Maas TV. Natuurlijk willen we voor iedere leeftijd wat aanbieden. Daarom gaan we filmpjes posten voor kinderen, voor volwassenen, maar ook voor ouderen. We wensen jullie allemaal veel succes en doe je best! Hey, hallo allemaal! We gaan weer lekker dansen en dat gaan we vandaag doen op een liedje van K3. Misschien heb je hem al wel voorbij zien komen, maar ze hebben het liedje van handjes draaien, hebben ze een beetje omgewisseld naar handjes wassen. En we gaan eerst even een beetje uitleggen. Je gaat dadelijk je handen wassen en je gaat doen handjes wassen, handjes wassen, handjes wassen. Alle kindjes op de wereld doen me na. Aha, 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 aha. Mag je even schudden met je billen. En daarna gaan we klappen in de handen en doen we 1, 2, 3, 4. Oké, doen we nog een keertje achter elkaar. En handjes wassen. En je mag ook meezingen. Handjes wassen, handjes wassen. Alle kindjes op de wereld doen me na. Aha, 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 aha. Van de Zuidpool tot in Afrika. Hey, supergoed. Dan ga je je hand omhoog doen. En je doet je ene hand omhoog. Je andere hand omhoog. En daarna droog je je handen af. En je zwaait je handen in de lucht. Oké, nog een keer. Dus je ene hand omhoog. Je andere hand omhoog. Droog je handen en zwaaien. Helemaal goed. Oké, nou weet je wat? Ik denk dat we hem op muziek gaan doen. Komt-ie aan, hij begint meteen. Handjes wassen, Handjes wassen, handjes en alle kindjes alle kindjes op de schudden met je billen. Aha, laat goed zien hè die billen. van de Zuidpool tot Goed zo. in Oké, doe je ene hand omhoog. En je andere hand. Droog je handen. En zwaaien. Nog een keer, één hand omhoog. En je andere hand. En droog je handen. En zwaaien. Handen op je knieën. Wie je ook mag zijn. En de andere kant. Niemand krijgt ons klein. Oké, dan gaan we weer de handjes wassen. Handjes Was je handen, hè? handjes wassen, Handjes. wassen Alle. kindjes op de wereld. Doe me na. Aha. Goed zo, klap in je handen. De Noordpool tot in Nog een keer, was je handen. Handjes. wassen, Handjes. wassen, handjes. En alle kindjes. Kindjes op de wereld. En doen we schud je billen. aha, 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 aha. En in je handen klappen. Zuidpool tot in Oké, één hand weer omhoog. En de andere hand. Droog je handen. En zwaaien. Nog een keer, één hand omhoog. En de andere hand. Droog je handen. En zwaaien. Handen op je knieën. Wie je ook mag zijn. En de andere kant. Niemand krijgt ons klein. Oké, laat zien hoe goed je je handen kan wassen, hè. Handjes. Wassen, handjes wassen. Handjes. En alle. Kindjes op de Schudden met je billen. Aha. Hey, en als je mee kan zingen, dan mag dat ook, hè. Laat maar eens horen. Wat kunnen jullie zingen? handjes wassen. Handjes wassen. Handjes En wassen. alle. Kindjes op de wereld. Schudden met je billen. Aha. En klap in je handen. De Zuidpool tot in Oké, gaat je hand weer omhoog. En nou droog je langzaam je handen. Droog ze helemaal af. Nog een keer je hand omhoog. En droog ze langzaam. Goed zo. Dan gaan we weer handjes wassen. Handjes. Handjes wassen. En alle kindjes. Doe me na. Laat maar zien of je me nadoet.
Nog een keer. Handjes wassen. Handjes wassen. Handjes, alle. Alle kindjes op de wereld. Doe me na. Aha. Klap in je handen. Zuidpool tot in Noord. En doe je handen omhoog. Hey, goed gedaan. Was je handen nog even een keer. Super. Dadelijk goed je handen wassen. En dan zie ik je de volgende keer weer. Doei doei.